om zuur te worden. Hi! Hey, ben je er al? Hier komt peutermelk. En van de melk die over was, probeerden de mensen iets anders te maken. Iets dat niet gauw zuur werd. Kaas. Om kaas te maken wordt er eerst tremsel bij de melk gedaan. Hierdoor gaat de melk brokkelen, maar dat is ook de bedoeling. Die brokken, de wrongel, wordt bij elkaar geharkt. Dan wordt de wrongel eruit gehaald en in een doek gedaan. Het vocht wordt eruit geknepen en de wrongel wordt in de kaasvorm gedaan. Klaar is kaas. Nou, niet helemaal. Maar na een weekje wachten is het resultaat al zichtbaar. Een mooie jonge kaas. Mensen konden de melk dus drinken of er kaas van maken. Een mooie oplossing voor het probleem van het zuur worden. Maar